zit ze aan die gsm geplekt. Het is klaar naar het jaar van bereikbaarheid. Dat gans Limburg offline gaat. Dus als ze hier bellen je schoon, is dat de reuntjesbel. Zit je er klaar weer? Zolang het hier nog vastelavond is, hashtag niet bellen. En ik niet de thee in de type is. Hashtag niet bellen. Al weet ik tot als woensdag toestand is. Hashtag niet bellen. Zit vastelavond in de kou. Le net en klommel geen moment meer op. Zit vastelavond in de kou. En ik ga doe het niet meer op. Zo'n ene lood ik de buren op. Of zeg ik kinderen niet zo goed verstaan. En meld ik veel dat ik het zeg ik